zit maar op live, ik doe maar live gaan, joh. Willen mensen moeten wachten? Nee, die in, maar dat komt wel. Waarschijnlijk zitten ze er maar rijden, maakt het niks uit. Oh, met mijn telefoon nog gaan, joh. Met mijn telefoon nog gaan. Ja, die beste. Dat ben je misschien gewoon aan het lezen. Oh, nou wist ik spannend. Nee. Oh, zullen we echt niet rijden? Ja, ik kom er hoor. Ja, daar ben ik al. Ja, jongens, daar ben ik al. Goeiedag even. Goeiedag even, meisjes. We zijn wel live voor de inspreekmarathon. Joert hebben we zelfs een extra camera. Ik zou zeggen, Jort, schakel maar even. Ja, maar jongens, zo zitten we weer te werken hier. Hè? We hebben een hele mooie kantoor hier. En daar zit eigenlijk iedereen, als ze net aan het inspreken bent, als je nou bent, is iedereen even stil. Maar normaal ben je continu aan het inspreken op inspreken.nl. Maar als je inspreken op inspreken.nl, dan helpen je de Friese taal vooruit in het digitale. Want we werken namelijk met z'n allen aan een digitale dataset van stemmen. Zodat we aan het toekenapparaten, zoals bijvoorbeeld een Google Home, ja, dat we die smart maatje kennen, denk ik. Hè? Smart. Dus dat, nee, smart is wel smart. Ik wil meer dat je ermee praten kan. Ik ben met meerdere dingen tegelijk bezig. Ik probeer namelijk deze livestream echt even te zien op mijn telefoon, zodat ik alle reacties in de gaten horen kan. Dus daar heb ik even bezig nodig. Dus ik ben even aan het opstarten eigenlijk. Ik ben er net helemaal klaar voor. Maar waarom zoek ik het eigenlijk net? Waarom zoek ik een eigen livestream net live? Staat hij wel op openbaar? Ja, toch? Jazeker. Ja, zo ben ik openbaar. Ja, nou, dat komt zo jongens. Nou, als je nog berichten haalt, is dergelijke, zet hem in de chat. Dan hou ik het eigenlijk in de gaten. Ik ga hem nog omzetten. En dan ben ik wel verst even bezig met wat zintjes inspreken. Ik ga namelijk heel goed nice. Ik zal even zien hier op mijn laptop. Even zien. Ja, je bent er ook alweer 222 zinnen insprutsen. Terwijl Bartje denk ik even deel renderen. Ja, heel goed. Ja, er zijn al 208 uren insprutsen in totaal. Dat is echt fantastisch. Ik zal het even in het beeld schakelen. Even iets groter voor de voorskin tover is. Dat iedereen goed zien kan in de juiste grootte. De juiste grootte, nee. Zo, 208 uren hebben we al insprutsen met z'n allen. En we beginnen dus op voor de 200 uren. Want ik heb begrepen van de geleerden dat als je 200 uren met sintjes hebt, die sintjes die kun je dus op inspreken, bij het spreken, dan kan er een betrouwbare voice assistent maken worden op basis van die taal. Dus in dit geval het Fries. En bij het tappassen van een taalassistent, dan zijn er verschillende dingen. Dan kun je natuurlijk de Google Home, ben de meest voor de hand liggende, of de Siri. Maar doe haast ook nog bijvoorbeeld zorgrobots. Dat wordt echt een dingetje. Ze is nou misschien denken van een zorgrobot. Wat maken we dan maar die rommel? Wat maken we maar die troep? Nou, dat zal toch later wel iets worden. We hebben gebruik van maatje zullen, denk ik. En hoe mooi zou het nou wijzen dat die gewoon in eigen taal omspreken kerst. Ik kan zelf ook eens een keer een video maken hoe de Google Home, die werd dan correct geïntroduceerd. Nou, die sprutst net eerst Fries. Nou, wat mij nou een apparaat dat je continu verbrekken maakt, dat je net eerst je eigen taal spreken kennen. Nou, en daarvoor ben we dus aan het inspreken op inspreken.nl of eigenlijk commonvoice.mozilla.org. Je moet ook alweer 222 fragmenten insprutsen. Ik ga er even om bijdragen. Dus ik doe je gewoon het microfoontje aan. En machine, dus in de centjes al klaar, kan ik beginnen in te spreken. Dus daar begin ik nog even mee. Nou, hartstikke, of nog even, heel even leuk dat je me zorgen. Dan ben je wat eventueel echt nog wat prijzen te winnen, hè? Ja, ga er maar heen. Ja, zet hem maar even. Dan was even naar die. Ja, ik ga je wat hulp van Jort, die doet het voor het eerst. Dan was even naar de prijzen, dan was even naar het programma in, naar Phoenix. En dan was het weer het nientjimmers. Ja, zo, prijzen. Daar ben ik prijzen. Achter me is die waarschijnlijk al een soort van t-shirt heen. Die is gewoon vergeest te krijgen. Doe spreekst een beetje in. Doe listing gegevens achter via de frieskevlogger.nl/prijzen. En dan krijg je een heel mooi t-shirt. En net alleen nog een t-shirt. Nee. Nou, inderdaad, nee. Toen kreeg je echt nog mooie fietslogjes, toen kreeg je een mooi zwitbandje, kreeg je een hele mooie popsocket. Ik had die even zo net, maar het zit hier achter dus in een doos. Dus, en ik moet eerlijk zeggen, iedereen die wat instuurt, die wint dat gewoon. Dus, was nog eens een mooi t-shirt, stuur die maat ik even mij. Die maat van die t-shirt dan, net die eigen maat. En dan krijg je prijzen. Als die insprutsen naast, hè. Wel inspreken, het is voor het goede doel. Hey, hoe makkelijk kan het wijzen? Je hoeft alleen maar die stem te doneren. Nou, daar komt er, ja. Ik begin alvast. Kan ik gewoon op de telefoon, kan overal mij, elk device, dus het hartstikke gewoon inspreken met RL op het microfoontje drukken en inspreken maar.
Men moest de meesten ervan uitzoeken dat ze wat te winnen hien. Nou, je valt van alles te winnen, dus dat is mooi. Ik gooi er hopelijk iets van de uitzoeken. Het is gewoon weer, je kan gewoon wat winnen. Het is 6 uur maas en we staan in een maaskeld te wachten. Nou, zoals je weet, het ben een hele simpele Friese zin. Dat kan eigenlijk iedereen gewoon voorlezen. Nou, zo gaan ze terug, neem nog een keer op. 3 miljoen Nederlanders rennen om met het idee om voor haarzelfs te beginnen. Kijk, ik zie nu treien, hè? Ik ben wel een beetje West-trainer. Treien, zoals ik ze kennen. Het lucht die zeer om mijn eigen. Het accent maakt het ook niks uit. Kijk, elk Fries accent is je gewoon. Zelfs West-trainers is je geschikt voor. Het is ongelooflijk zo steeds van waar is dat nou geschikt voor? Nou, zelfs hiervoor. Door haast meer dan een week om die taart te rieden. Nou, dan kun je het eentje in je doen. Kun je ook nog even een nijharkje en weer. Oh, dit zo wel. Zo, dat klinkt als een klokje. Ho, ik zit er wel iets achter. Hier ik nog wel. Nou, Laura van Hofwegen. Goeie! Laura, direct weer bij. Super, hast al even insprutsen Laura? Hast al even gecheckt? Of bist u Laura uit Nijmegen? Ik weet het niet meer. Dat ken ik wel. Ik weet net helemaal wat zeggen. Dat is een soort van hele wilde gok dit. Als ik net weet waar in wijk komt, dan zeg ik uit Nijmegen. Heel logisch dit. Men mast de meesten ervan uitzoeken dat ze wat te winnen hien. Dat is goed, ja? En dan kun je het eentje doen en dan huppakee, binnen we 4 zinnen. Ja, wel uit Nijmegen. Ik dacht al, Laura van Hofwegen. Ik denk, dit mist me net. Ik moet eerlijk zeggen, ik hou best wel volle mensen die zeggen van, oh, ik ben net goed met naam, ik herken gezichten net. Ik moet eerlijk zeggen, ik denk dat ik wel redelijk goed ben in gezichten. Ik zeg, joh, ik werd een morgen. Ik weet dat ik de laatste keer mijn lunch had. Dat we samen met mijn compagnon Bart. Die zit direct eens in het kantoor. Ik weet niet, ik heb hem net zien. Die zit verstopt achter die planten. Die zit er achter de groene planten. Daar met die koptelefoon op. Die heeft waarschijnlijk helemaal niks. Want die had een koptelefoon met noise cancelling. Dat zal misschien wat met te maken hebben. Dat weet ik net. Dat zou best kennen. Ik praat namelijk best door volle. Daarom ben ik waarschijnlijk ook de ambassadeur voor het project Inspreken met DWL. Want praat nog hele volle. Doneer dan niet, stem ik even om dit project. Het is een oren setup als oors. Hoe dit, zei Jelmar. Nou, Jelmar, dat zal ik je even vertellen. We hebben 9 stagiaires. Jort is er een van, die zit je naast me, die begint alles. Dus Jos hem daar wel een beetje in het zwart. En hier moet het eigenlijk even leren. Hier moet even leren hoe dat gaat met het stream. Want we gaan namelijk op 22 februari hebben we een soort van grote eindstream. Maar heel volle camera's, wel een stuk of 6. En dan is Jort dus, die is dan de schakeltechnicus. Die mag dan op de knopjes drukken om de camera te besturen. En die zit op dit moment ook achter het livestreamprogramma. Dus in principe ben ik zelf nog helemaal vrij. Ik hoef alleen maar te praten. Dus dat maakt het voor mij lekker makkelijk. Laura zei het inspreken gaat er net zo goed. Ik valideer je al. Win ik dan ik prijzen? Als toedien gegevens en achterlist op de frieskevlogger.nl/prijzen, dan winst u echt prijzen. Maar dan mag je niet maat even achterlitten. Ik ga helaas geen girlies, ik ga alleen maar mannenshirts. Ze schijnen wel goed te wijzen om in te sliepen. En ik ga zelfs jet van hier, doe ik heel goed in zijn shirts bevallen. Maar goed, dat is echt niet goed bevallen. Dus ja, dat ken alweer. Nou ja, ik zou zeggen, ik ga dus vooral Tromme inspreken. Ik zal nog even verder inspreken, want ik ga nog maar 4 zinnen te gaan. Die zit ik nog eerst even inspreken. Voor een instituut dat net bestiert, hoeft vanzelfs ook net betalen te worden. Dat ben ik een hele mooie zin. Ik heb begrepen, deze zin bij de maken door de Friese Academie. Een groot part van zijn werk bestaat uit het helpen van mensen met vruchtbaarheidsproblemen. Ja. De hospita zit aan een keukentafel, maanjaars om en wachten op Theo. Het herseninfarct veroorzaken ook een persoonsverhoring. Maar ik ken het op een nij beziekje. Ja, Laura, dat kent gewoon beziekje. Fries is net per se een hele moeilijke taal. Ja? Het is in principe gewoon zeggen wat je stiert. Nou, daar komt hij. Neffens mij jij dat net bij u afspraak. Maar goed, het is heel makkelijk voor mij natuurlijk om te zeggen, aangezien ik een echt ras-echte Fries ben. Ja, om met in te spreken is dat natuurlijk simpel, want ja, dat is gewoon mijn taal. We kennen hier en daar nog wel wat trekkersbroeken. Het lijkt erop als wil je een meentje mee wijnen. Kleur je deze riegel giel.
Hij vlokte vaak. En als er leuk weer, dan weer het hoerste lied. Lees de takenlist voor. Nou goed, we zijn dus aan het inspreken dus voor zodat smart producten in de toekomst. Sorry, ik wil al ik kreeg een bericht erop in deze laptop. Is dat jij überhaupt in beeld? Nee, ik kreeg berichten hier. Dat mag eigenlijk net. Maar goed, dat maakt het niks. Ik ben gewoon alleen maar all-out, dus dat maakt het net vloeit. Laura, nee, ik bedoelde mijn gamestrooi aan. Oh ja, dat is op een muziekje. Hak het misschien mist, ja, dat ken je. Hè? Kies gewoon naar de frieskevlogger.nl en dan komt het al even goed. Hoi Jesse, jongen. Jesse Gorter. Ah, jongen. Nee, tankbanking is best genoeg. Ja, nee, Laura is goed. Nee, er is inderdaad Bo, die is bevallen in een Frieske Vlogger shirt, had ik begrepen. Dus ja. Het is haar van mij wel goed bevallen. Dan heb ik eigenlijk zo'n ding nodig. Is dat padam. Maar goed. Dat maakt het niks. We gaan gewoon even voorlezen. Hij heb ik alweer even moet inspreken Westmeesken. We zitten inmiddels dus al op 1208 uur. Ik vind het echt fantastisch. Dus echt, iedereen zet zich gewoon hartstikke hut in voor dit project. Dat had ik al dagen moeten jongen. En dat is gewoon geweldig. Maar Shane, we staan eerst. Ik zit met Shane dat we hebben eerst winnen met dit project. Het is echt. Ja, ik ben echt zeer, zeer tevreden. Ik ben echt eigenlijk in mijn napjes, zoals ze kennen. Want we zijn even begonnen. Toen begonnen met de campagne, 6 augustus. Toen begonnen we ergens op een gegeven moment. Toen weer het 6 november in één keer. Toen stond er in één keer al met 13 uur erbij. Toen dacht ik van, nou ja, 13 uur. Maar ik had dus, ik lees wel eens een boek. Ik heb begrepen dat bij crowdfundings gaat het vaak zo. In het begin gaat het Hosanna heel hard. En dan haast het dregen midden. In de campagne, dan wordt er net zo volle yield, jongen. En samen dat dit eigenlijk een beetje, denk ik mij, met deze campagne. In het begin weer heel veel mensen die sprutsen in. Toen zakken de aandacht wat voort. Maar nou, na het einde daar, komt de aandacht weer meer erbij. En nu beginnen we meer mensen te spreken. En Sistjen, kom maar samen op het 300 uur nu. Had je maar even mee praten, hè? Dan komt het al even goed. Dus we zijn al heel eind op streek. Dat is mooi. Dus we gingen gewoon weer inlezen. Daar gaat het. Daar gaan we. Ik roen de kant op van het loert. Het is net de bedoeling dat je een beroep riede. De werkzaamheden kunnen gewoon verder gaan. Dat is eigenlijk min te zeggen. Ja, meestal deel, jongen. Kan die camera ook draaien, hè? Die orencamera in de boetentaal. In totaal binnen zo'n 80 vrijwilligers nodig. Uit. Die mag ik even nee, want ik weer met de hol en het oosten. In totaal binnen zo'n 80 vrijwilligers nodig. Waar is daarvoor meestal? Zullen we die camera even draaien? Want die camera die zit nou in het kantoor, die tweede camera. Maar we kunnen hem ook draaien in de boetentaal. Mag ik het oorzien wat? Ik kan ook wel. Ja, maar hier zit op een manual ding. Dus dat is een beetje, als het wat doorstand. We gaan even mee, zullen we samen op, ja? Ja, ik zit er net omheen, ik zit op de oorkamer. Ja. Zo. Dan doe ik vuil met hier. Ja, dat doe ik zo. Zin erbij. Dan kijk je op een slittenblad, toch? Ziet er wel leuk uit. Ja, ziet er leuk uit. Doen we ze erin dan. Nou, maar eerst kom ik even op een slittenschen. Zullen we een slittenschen hier? Ja, maar zijn helemaal busken hebben we hier voor te staan. Dit is een, dit is nou een bouwbuske. De meesten wat je nice wat je bouwt. En dit is nou typisch een busje van bouwvakkers. En ja, de bouwvakkers die binnen aan het werk, denk ik, want het busje zit hier nog. Dus de SAF 4 ben we nog inmiddels al wel. En ja, ondertussen ging ik even inspreken. Dat is ook wel misschien wel leuk, hè? Dan ga je een soort van, ik gewoon inspreken op de achtergrond. En met beelden van de stritten. Nee, doe maar even doe maar gewoon op het busje. Dan ging ik inlezen, die orenbeelden op de achtergrond. Met mensen die delen erin af en toe. Dat is toch prachtig. Daar komen we dan pas bij die lucht om.
Ja, wauw, hè? Dit is echt een mooi uitzicht. Hè? Misschien, ik een voorlezen, misschien. Het meeste deel af en toe is ook wel spannend. Hè? Waar komt de deel in? De demonstranten maken haar sterk voor de vrijheid van meningsuitering. Het doch blikken dat ongeveer 1 op de 6 peren geen baan krijgen kan. Het wie gauw aan. Het is alle jaren heel hard gaan. Mensen die altijd kleien binnen negatief en zullen neer wat bereiken. Lekker. Wat hebben we voor mensen in je del, joh? Maar dat heb je niet in de gaten hoor, hè? Hebben we wat interessante mensen in je del in de jongen net? Ja, het valt een beetje zin. Het is een rustig hier op straat, hè? Die camera. Ja, ja, daar hebben we hier. Wat zou je dan hebben? Wat wil je, Jehovah? Nou, Wat weet ik niet. een zakenman. Een zakenman. Er is een zakenman voor mij. Een zakenman. Jammer dat het busje er weer krijgt voorsteert. Ja, jong. Ik ken de meestal een vrij van het busje. Dat ze mij een busje even aan de kant zetten. Ik ken wel een versjes, jongens. Dan zong ik een versje van Gedobber, hè? Ben de chauffeur van het busje van de baas. Ben alle dagen naar de polder met Johannes, Kees en Klaas. Ben de chauffeur van het zootje Efterin. Ben de chauffeur van het busje, chauffeur van het busje, chauffeur van het busje van de baas. Nee, net bekend? Nee, hartstikke leuk versje dat, hè? Van Gedobber. Ik ga een keer een clip maken voor Gedobber. Maar maar eens opzoeken op YouTube. Dat versje heet Zuster van erbij. Dat is denk ik het filmpje. Als je me vraagt van wat is nou het filmpje, waar de meeste views ooit op Hoorn hast, dan is dat filmpje. Dat is best wel bizar eigenlijk. Busje komt zo direct. Nou ja, klopt inderdaad. Ja, busje komt zo, busje komt zo, busje komt zo, busje komt zo. Beetje saai versje, maar busje komt zo, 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 busje komt zo. Dan gaat ze maar per oor niet sprutsen, hè? Dat nou de bedoeling weer. Maar goed. Wanneer het zijn oerke vrij hier, gingen ze graag even het Vondelpark in. Er wen je maar 4 weken in het ier mensen in. Dat is een vals paspoort, vrouw. Onduitsen. Ik ben onderwijs. dit had de Friese Academie bedacht. Die ziet eens ooit met de fantasie, denk ik. De jongen begierde moord om de huishouding te bevrijden van de tyrannieke heid. Dramatisch, joh. Dramatisch. Heel dramatisch. Gaan we nog wat leuke mensen niet je voorbij in of niet? Nou, zo eens. Gaan we nog wat leuks zo in het nice? Ik sla even zien, mensen. Ik ben een nice, ja? Even zien, wat is dit even nice, jong? Geen hotel en geen grote festivals. Nou. Dat soort busje uit Frensje wezen, haak er is van het vriendinnetje hier. Oh ja, busje komt zo van die Hollenboer. Ja, dat was een busje inderdaad die mensen kan ophellen, hè? Maar psychische problemen volgens mij. Treinen van Arriva rijden in Friesland en Groningen en ondanks staking wel. Ook de helft van de Friese bussen gaat de weg op. De kappen van het artikel wordt ook steeds langer die hoe onder ja. Oké. Nou, wel interessant nice. Nou, ik weet niet wat meer naar juicy nice. Dat was wat net. Misschien heren. Automobilisten botst tegen vuilniswagen door bevroren ruiten. Ja, komt het door de bevroren ruiten of komt het omdat die vrouw zijn schimmaatje wordt? Is dit nou weer een machine? Maar zijn auto weg. Wat is dit überhaupt voor auto dit, joh? Een Tohatsu of zo? Een automobilist is dinsdagochtend met haar auto in botsing gekomen de vuilniswagen op de Boetendiekswijn in Weerum. De vrouw heeft vermoedelijk weinig zicht omdat haar autoruiten bevroren waren. Maar ik heb bij versen ruiten op een paard. Dikke Daihatsu. Oh, ja, een Daihatsu is helemaal zo'n raar dateje. Nou, met zijn auto, jongen, dan best met jongen dan. Als het een ongeluk had, dan mag het wel blij dat het leeft, man. Even zien. Ze zag hier bij de vuilniswagen over het hoofd. De chauffeur van de vuilniswagen zag het gebeuren en week al uit naar de berm, maar kon een aanrijding niet voorkomen. De vrouw is door het ambulancepersoneel nagekeken, maar hoefde niet naar het ziekenhuis. Oké. Shame, want foto's. Misschien die auto's helemaal naar de bliksem. Hoe mooie foto's trouwens, maar dat komt ook tot mooi waar. Shit, die politieman, die zit nog even erin. Dit
Dit is de vuilniswagen, denk ik. In kwestie, zo'n Cuore wezen? Nee, ik zal je eerlijk zeggen, ik weet niet wat voor auto het is. Ik nog wel. Dit is een Daihatsu IRV. En IRV, dat zit voor Young Recreational Vehicle. We hebben het geleerd, hè? Voor mij is een Daihatsu IRV. Zei ik toch, Daihatsu IRV. Een Young Recreational Vehicle. Zo, je zit er nog een keer bij. Nou, hier machine. Prachtig, en hebben een mooie auto bij dit. Ha! Hoe is het gelijk hebben? Wat kost een auto eigenlijk? Ik wil ook niet hebben. Ik wil ook een Daihatsu Cuore. Nee, een Daihatsu IRV. Hier, Young RV. Bliksem denk maar dat je echt nog. Verschrikkelijk. Kul. Hey Kul. Hey Kul, ik ga even voorlezen. Want ik ben heel aanleid door de Daihatsu Young Recreational Vehicle. Dat hier je het net denk ik kent. Waar het hier eigenlijk om draait, dat is om het inspreken. Het inspreken op inspreken.nl. Doch dat. Hé, er is er een voorbij. Ook erin achter. Ik zie natuurlijk een livestream van. Ik ren een paar seconden achter. Wat ik echt neer was zo is folderen. Ik begreep het net. Zullen we gewoon naar het orenbeeld dan? Ja, zo. Nou, meestal de busje hebben we nog even uit beeld. Als er echt iets heel spannends gebeurt hiervoor met het busje, dan ben je de eerste die het oerschakelen krijgen live hier vanuit de oud. Wat gebeurt hier? Een bouwvakker zegt, oh, je zit rieten. Doe, schakel nieuwe. Ja, we zijn. Ja. Ja, dan zit even niet in die drinkt even het spul even leeg. De Aquarius. Ja jongens, oh wat een spanning hier. Wat is het man? Is het fotorijden? Wat denkst? Wat denkst George? Is het fotorijden? Wat is het man? Is het klaar? Hoe laat is het eigenlijk? Drinkpauze. Als een drinkpauze. Nou nog? Goed die dateren. Ligt gewoon Honda Jazz. Nou, ik denk geen Honda Jazz. Ja, misschien de is hè? Ja. Dwaren wij door waar even tegen. Soms ze nog. Ik denk dat ik wel wat zo'n beetje aan het kleren ben, hè? Maar het werken. Ja, die mensen met de kleren die begint toch hartstikke. Bliksemprima, had James Bond gelijk. Maar die man al. Dit is beelden. Het is goed even filmen, jongen. James Bond gelijk, joh. Ik zeg wel eens een James Bond film, dus kijk een James Bond film. Zie je dat, hè? Oh, er komt nog een bus achter. God, wat de spanning in de strijden, hé. Oh, en volgende keer dan zetten we die camera om een hoekje, hè? Want we kennen nog net zien wat er nou gebeurt aan die overkant. Oh, zo, komt er een auto voorbij, hé? Dit is wel de spannendste livestream, denk ik, hier in die jongen. Of die Jim jongen, en die ik nou presenteer. Goh, wat gebeurt hier in deze steden, hè? Je bent trouwens even op de Willemskade 20. Oh, bliksem, dan zet ik het hele adres hier. Nou, op zich dat ik net zo'n probleem. Iedereen kan het wel uitvinden. Maar we zijn even op de Willemskade. En ja, er gebeurt hier van alles. Ik zal ondertussen maar inspreken. Zolang er niks spannends gebeurt, dan ga ik gewoon erom inspreken. Ah, jongen. Is er in de goud. Die zullen denken. Had ze een snackje, hellen? Nou, ze zullen denken van, wat er een camera. Nog maar weer gauw bijwijzen. De leen komt hier in de hechte. Dat was hopen. Hier een baan. Dronk amper of neer en hij betaalde zijn schulden al. Als pleeggezin krijg je een begeleider tawiest die jou stiepert en begeleert. Nou, dan gaat er ja, iets in je. Nou, even zien. Waar vindt dit ek? Als je nou zinvol lezen, dan moet je maar zeggen wat je met ek vindt. Laat me weten in de comments. Bij een boerwerkje lijkt het me best mooi. Ik zeg haar gewoon, maar je zegt net waarom. Het gaat zo duidelijk als wat de verkeerde kant uit met het onderzoek. Er stie een kwarken met appels, parren en oorfruit, maar daartussen een kaartje. Het is al heel jong bij me opkomen. Ik weet niet precies wat, maar ja, neutraal, hokker. Hing het af van welke boer dat dus. Een riappelboer. Waar wil er op een riappelboer werken? Hebben we nog koffie trouwens? Hoe was het wat in de camera met op de bus gezet? Dan denk ik even foto, eigenlijk een koffie op. Ik hou het. Ja? Oh, super. Dan kijk even verder. Hebben we het busje weer voor? Even zien of er nog spannends gebeurt. Nee, helaas. Ik zie een VW Caddy, daarachter een
Ja, dan wel een Renault Trafic of een Opel en daarachter dan een Mercedes-bus. Goh, wat spannend. Ongelooflijk. Ik ben heel benieuwd wat hier aan gebeuren hier. Toch? Nou ja, anyway. Ik ga verder lezen hier. Het gaat me boppen de macht. Doe me maar een veeboer. Een veeboer. Melkboer. Een oorsoortboer. De delgaande druk op de onderkant van de arbeidsmarkt wordt groter. Hé, maar Jelmar, doe maar eigenlijk in de maritieme sector werken gaan, hè? Kom aan boord. Hey, kom aan boord, jongen. Dan kun je lekker een lasje en orengekke ding, gewoon lekker roeg werk. Onderwijs deelde de jeugd actiekaarten uit omdat ze verlet hebben van sponsors. Hier rappels zei dat elke Fries weer oors, of net? Ja, Rappel, Jerpel. Wat zei je toen in Rappels, Jort? Sorry? Het Fries? Ja. Jerepols. Jerpels? Jerpels, dat is heel anders. Hey Bart, wat zei je toen in Rappel? Huh? Wat zei je toen in Rappel? Jerpel. Jerpel? Ja, zei je toen Jerpel? Ja. Jerpel. Jerpels. Jerpels. Oh, wat Jerpel. Jerpel? Hier? Nee, Jerpel. Oh, maar Jerpel. Ja, ik ben eerlijk gezegd, ik zei niks in Rappels, want dan zei ik niet waarom. Ja. Ja. Ze zeggen zo min wat waarom, joh. Dat is heel slecht om 2 keer een grap te zeggen, maar goed. Mag jullie wat meidje met Rappels of net? Ik denk het wel, ik zal je het boerenkoolmeidje. In de squallen binnen posters ophangen, maar daarop 10 regels van respect. Simmerdijs is het vaak druk bij de bregen. Hier een hitte rappel in de kiel. Dat hadden we juist erin. Stamp het boerenkool. Ja, ik moet eerlijk zeggen, mijn band die ben er zeer hit op. Die vinden het lekker, boerenkool. Dat is band, wist je hoor, die ben heel zinnig met eten, maar boerenkool dat is wel een van de favorieten dus. Misschien maakt ik het ook wel gewoon heel lekker, ja. Die rijkdom vinden we waarom in kostbare objecten die in het graf meejongen waarden. Ja, heerlijk. Je leidt de jerms door het bast om de schouders warm te verjoen. Wat is dat? Sa? Wat is dit, joh? Wat doet dit? Wat zie je nou? Kennen we waarom? Je leidt de jerms door het bast om de schouders warm te verjoen. Ik vind het vreemd. Maar ik kan hem niet lezen. Zitten hier gevaarlijke wilde beesten in het bos? Myanmar halen ze alles uit het huis en maken het skin. Bioscoop. Bioscoop. Ja, mensen hier gewoon even verder met het voorlezen. Tenzij je hem nog wat oren gespreksonderwerpen hebben even toe hakken. Lid even achter in de live chat. Dan hebben we het er even over met z'n allen. Ik ga namelijk heel wat verhaal te vertellen. Als het mag. Dus kom maar op. Stel maar een vraag, maak je een opmerking. En ik ga erop in. En ondertussen spreek ik dus even niet voor inspreken.nl. We hebben een Frieske database onderlezen. Zodat aan het dingen in het Friesk spraak gestuurd worden kennen. Dan wel Friesk versteert. Want dat is ook voor zelfs heel wichtig. Hè? Dat je met een Friesk apparaat praten wil, dan moet ik wel Friesk verstaan en we weer praten. Zag ik je nou dat het orenbusje voort is? Nee, in beeld zag je dat orenbusje net. Nee, dat zit net in beeld. Nee, maar dat is prima. Dat goed ik net. Dan hebben we iets meer zicht hier op wat je moet gebeurt dan de mensen thuis. Nou, dat maakt het niks uit. Ja, hier is een borrel voor de laatste keer om de randje tafel getten. De aanlezenruimte van de Tundra Lifarius. Hier het bracht de haat van een research afdeling. Of mag ik het in het Fries zeggen? Recherche. Journalisten hebben deze de morgen een rondleiding gekregen op het melkveebedrijf. Het verschil daartussen is me nog altijd net duidelijk. Nou, eentje hier maar weer. Dan zullen we zo weer over binnen. Ik ben niet alleen die kant uit. Misschien al 321 fragmenten insprutsen. Wat ongelooflijk. Hé, waar zit er nog weer? Kom op, zeus. Ik zie je telkens in te spreken, man. Kom op. Hè?
Nou ja, zo. Gewoon verder spreken. Huppakee. En terug in. De grijs-blauwe vaas blijkt van bijzondere weerde te wezen. De grijs-blauwe vaas blijkt van bijzondere weerde te wezen. Ze gaat twee microfoons. De ene is voor de inspreken en de andere is voor het geluid wat Jim jaren. Dit is die van Jim geluid. En dit is het geluid van de inspreken. Hast die vrouw eigenlijk nog wel eens wegjoen? Ik had verkeerd insprutsen. Dus dan kun je gewoon weer omgaan en dan kun je hem opnieuw opnemen. Hast die vrouw eigenlijk nog wel weer eens joen? Ik mocht iets nee al in uit. Het skaat wie noffelijk, want de middenzinnen schroeiden door het eiland. Misschien kan ik even niet inspreken zoals Tjebbe Hettinga dat vroeger altijd deed. Zeg even een muziekje nou. Voor het eerst begint een burger een rechtszaak in de hervorming van de zwarg. Zijt? En ietsje, wat die haken het nee, ik denk van wat voor figuur dit had dit best. Maar ja, dat is leuk. Ondertiteling uit. Ik hou over 2 jaar mijn diploma Friesk. Je zegt net zijn kant uit, maar jocht van haar uit. Dat hij trouwens Philip, hè, Bart. Dan zei hij, hij ziet vanmorgen zitten, hij had nou wel eens, dat had het zelf wel eens, dan zit hij en dan zit wat te staren, jongens. Dat Philip is echt wel eens. En dan zei ik zie niks. Ik zie niks. De eerste keer dat ik jij dacht ik van, jeetje, wat is er nou aan? Maar dan zit ik gewoon te staren, joh. Dan zit ik gewoon een beetje te staren in het jepte. Een zoon er even uit, hey, en dan zei ik zo niks. Misschien maaien we er wel even in. Het gezicht van een vastzitter wie PS Oemeran van Lulkens. Ik haal allemaal liefst 1 fragment van die validière. Maar 1 maar. Nou, dat valt me nog taal. Want ik denk echt van ik spreek de wereld in. Aankomst de hele tijd mijn stemtje in. Maar hoe kerst het zien, hè? Waarschijnlijk komt het meeste tjen. Dat zullen we even zien, hoor. Waar is dat ik maar weg? Top mijwerkers. Ja, ik stel nog maar wel plak 15. Even zien hoe dit werkt. Die daar, denk ik. Dus maar 1, ik stel op plak 15 met 1000 fragmenten. Maar dan zeggen ze 1, die gaat gewoon nog een 1000 fragmenten insprutsen. Dat is FIR76. Dus waarschijnlijk komt die heel vaak te zien. Want die gaat gewoon nog een 1000 fragmenten insprutsen. Dat is ongelooflijk. Wat is dat een held. Ik zou graag maar in contact komen willen. Verdacht. Normaal, hè? Wat bedoelt Laura? Verdacht. Normaal, hè? Ja, als ze misschien aan zo reageren, word ik alweer vergeten ben. Ziekje in favorieten. Hij joeg die brief net om zijn heid, maar om zijn mem. Blijdje terug Anneke Dauma. Wat moet je daar weer voorstellen? Blijdje terug Anneke Dauma? Wat is dit voor iets, jongen? Ze hebben haar een lang skoft lieds houden. De politie had het wapen in het huis gevonden en in beslag nam. Dat ben je die politie. Ze nemen alles in beslag. Wat ben je voor zin, dit, jong? Ik zeg een moes onder de stoel in en daarom wie ik even voort. Ik zilde weer van terug. Succes nog maar even. Oké, jongen, doe ik succes, hè? Keep on rocking in the free world. Ja, zo ja, verdacht normaal. Ja, ik snap hem, Laura. Ik snap die. Hartstikke leuk dat je trouwens even sjoggen voor de mensen die correct inschakelen binnen hier bij de Insprek Marathon nummer 15. We binnen even aan het inspreken in het Fries, zodat we een hele mooie Frieske dataset krijgen. Zodat aan de smartwares van u, zoals telefoons, dat die dadelijk echt Fries verstaan en dat we ze Fries commando's aan kennen. Want wat dat wil je toch? Meestal Frieske, of meestal apparaten Friese commando's aan. Doe dit, doe dat. Doe dit, doe dat, doe dit, dat. Dat is toch, ja, je hebt een grap bij dit, toch? Dat is van hoe heet dat alweer?
De grap is volgens mij iets met een vrouw. Zeker. Waarom klinkt een vrouw altijd als een ambulance of zo? En dan iets met doe dit, doe dat, doe dit, doe dat. Echt heel slecht. Sorry hè. Document centrarie. Dat is ook nooit zeggen, zeg maar. Er zit neer oors op als de nacht je te blijven. Ik had telkens het idee, hè, want het is een zin, we maken het er meest van de Friese Academie, dat ik bij iemand in Holle zit die het ooit betocht had, die misschien ergens nou dit soort fantasie. Ha, ik mis de oproepen. Waar is op het heden eens het haat van de afdeling Algemene Zaken? Ja, dat vreet me eigenlijk wel zijn alweer. Waar is dat hier eigenlijk? Intern bij u? Ja, waar is hier eigenlijk de baas van de Algemene Zaken? Waar gaat dat doen? Toen is de dagelijks gang voor zaken, hè? Ja, dat hebben we ook eens zijn, hè? Ik ben hier van de Algemene Gang van Zaken. Ja, dus dat meer zinnig. In de Algemene Gang van Zaken, dan meld ik niet. Toen is de hele Meer de baas. Ik ben gewoon de baas hier. Dat is gewoon een baas. Iedereen moet doen wat ik zei. Niks doen dat ik zei wat je doen mag. Nou, dan gaan we jongens. De wichtigste taak van de ponghouder is het beheren van de financiën. Oh. De vrijwilligers stieren alles nu te morgen om jou bij achten kleer. Doe ik ouder waard, ben ik begonnen met wedstrijden. We zitten altijd op de zouder om het omkenettingen van de noffelijksten weer. Dat zei ik, we zitten in de hol van mensen van de Friese Academie. En het is net altijd even fris, had ik het idee. En fraai. Oh, dit is een mooie spraakbaard. Wat is hier, hé? Och, geen op het dak zitten te prottermelken. Vroeger melken? Ja, als ik doormalkers, toch? Dan zit ook op prottermalkers. Dan was prottersmalkje. Ik weet niet of een malker eruit komt, maar... No. Sorry. Ik weet niet of het steeds gekker is. De man naaide uit, maar na een achtervolging kon de politie hem aanhouden. Dat had ik wel eens meemaken, ja. Dat ik uitnaaide voor de politie, dat ze me alsnog aanhouden. Ik zoek eens in een film, ik weer op een fiets en dan zoek ik heel snel afstappen en dan gewoon normaal terugrennen, maar dat werkt net. Ik kan je vertellen, mensen, daar trappen ze net in, maar ik wil eerlijk zeggen, misschien kan het ook gewoon wat ik hier wat drank gewoon natuurlijk, dus dan ben ik meer de vlugste en de meest heldere tinker. Eigenlijk gelijk al op je aanmaken, want die mensen houden met een hoorn zijn waarom gaat ze hut van trouw. Ik dacht dat er wat doen, er weer helemaal niks. Ik ging gewoon in je jacht. Ik weet niet, ik heb een boete voor gekregen trouwens. Nijts een heel skoft rieden ha, komen ze bij een dorp. Ja, een dorp denk ik. Het is voor eigen risico. De goden kennen het Rijnwetter net om en rennen oer. Daar zal ik de lieu net zwart om zien. Volgende keer kunnen we nog weer eens een keer een stream met je beiden man, Bart. Ik mis het toch wel een beetje. We hier de vorige keer hier we nog maar in hoor, met Bo, ik ben fan van deze show. De Bo Show, dat we de Bo Show mee te doen. Maar ja, dat mag we in oppraten, hè, wanneer we dat doen. We hebben natuurlijk die livestream nog van 22 februari, dus dat is de grote eindlivestream van dit project. Ik heb een beetje oefenen. Ik heb een beetje oefenen en daarna maar we gewoon gaan. Als dat juist. Als het just, hè? Dat we nog zo lekker in ons stream zijn, dan moeten we gewoon gaan. Ja, dat maken we binnenkort een keer doen. Wanneer zullen we dat doen dan? We kunnen het gewoon van tevoren oefenen, hè, voor die 22 februari. Maar het zit wel op een vrede of zo, maar denk ik, op een soort van dij dat je denkt van, oh, nou ken het wel. Ja. Het is wel leuk om maar even een keer een leuke jongens livestream gewoon maar wat, ja, misschien wat dom praten, misschien nodig gewoon je uit. En net gewoon lekker praten, een soort van, wat was het ook die Joe Rogan experience of zo? Dan zit ik 2 uur over te kletsen dan net. Dat ik wel Alleen die meesten gewoon heel bekend die erbij zitten en dat maakt het dan waarschijnlijk wel interessant. Wie moet ik gewoon een bekend persoon erbij gaan? Heel bekend persoon. Wie wat bekender worden. Of wie moet zelfs bekender worden, dat kan natuurlijk ook nog. Of wie moet gewoon een heel bekend persoon uitnodigen, maar de vraag is dan waar? Nou, dan kan je het ook gewoon uitnodigen. We kunnen wel mensen gewoon bellen en zeggen, moest je komen? Gewoon uitnodigen, ja. Moest je komen net? Ja. En dan kan je ook nog zeggen van,
Matthijs van Nieuwkerk had een jongen net komen te wonen op, ja, misschien al niks zo aan. Dat die gaan we in ieder geval houden nice. Die kan zijn naam misschien kleren als het buurt komt. Ja. Kennen we eens in gesprek hier. Ja. Dat is soms net een gek idee wezen. Misschien maar we dat misschien nog steeds beginnen, zo de biecht. Dan begin je een soort van programma, de biecht. Ja. En dan kan je meestal Het is niet. niet donker, er is het wel Nee. dicht iets op. Ja, als je cancel de meesten. Maar mensen hier wel. Ja, als je cancel de meesten, kan je hier dan komen. Marco Bassato, Ali B. Ik kan je ooit maar komen, jongen. Dan kan je zo je biechten. Nou, dat weet ik niet. Ja, die mensen hier op een fiets hebben, maar goed. Marco Bassato is gewoon een heel misselijke vent te wezen, hè? Nee, ik ken het. Laat maar komen. Ja? Tuurlijk. Oh, ik weet het niet, ja. Nou, iedereen is welkom. Heel snel, ja, iedereen welkom. Ja, anders komen toch altijd weer bij dezelfde, de usual suspects, hè? Met de meesten die we gewoon kennen. Van Emiel, dan komt Emiel hier werken. Daar kunnen we donder op zezen. Dan wordt het weer zo'n verhaal. Misschien wel een keer in de oren vieren, visje. Misschien kan je in Frans, daar ik op zich, nou ja, warme contact. Ik weet dat ik ook warme contact met haar had, maar Sylvaan had ik natuurlijk wel eens contact mee. Mag ik die vregen, hè? Kan ik, hè? Oh, nou, dat ding zei ik nog van no, maar goed. Ja, waar soms even, ja, misschien wel gewoon een heel bekend persoon in door je Bart. Dan kunnen we een show natuurlijk, zeg maar wat eigenlijk een beetje oppakken, hè? Als je een beetje bekend worden wil, maar gewoon zelf wel bekende mensen uitnooien. Want dan wel mensen moest maar ja, dan, ja. Ik weet het niet, joh. Ik zal nog even wat inspreken en dan blijven ze er eigenlijk een einde om. Denk ik maar. Ik doe nog even 4. Onder het onderzoek wil justitie verder geen meedelingen doen. 15 maart is de laatste squalday. Patte datum, maar goed. Dat verhaal, daar loopt me nog eigenlijk niet meer van. Och, geen op het dak zitten prottermelken. Of waar? Wat is dit? Hier joeg me een weeghandje. Nou, weet je wat het is? Ik mis gewoon een beetje een sidekick. Hè? Ik zit hier nou gewoon zelf wat, dan mag ik het zelf wel draaien. Ik ga gewoon zin aan om even dat ik maar in praten kan tenminste. Nou zie ik voel me een beetje alleen hier eigenlijk nog. Ik voel me een beetje eenzaam op het scherm. Zelfs de computer begint er al mee op te houden, die wil niet meer uploaden. Hoe zit ik hier trouwens op het landnetwerk trouwens? Dat ken ik. Ik zit nog op een landnetwerk. Dat voelt weird iets dit. Zo. Nou mensen, ik denk dat het hier is om een eind om te bereiden. Ik vond het heel erg leuk dat je me hier naar Shem won. Bedankt. Ik zou zeggen, sprek vooral even in. Doe dat nog echt even eens een keer. Hè? Net gewoon even Shen en dan net inspreken. Nee, gewoon echt even inspreken. Gewoon die stem even broeken. Even op het microfoontje drukken. Even een paar van die centjes inspreken. Doe het om iemand even elke dag een stuk als 24. Goed, heel je moeite wijzen. Nou, als dat waande best, doe dan 50. En als dat waande best, doe dan 100. Nou, dan ben we samen de 300 uur. En eerlijk zijn, als we weer de 300 binnen, dan is deze campagne weer klaar. En dan kunnen we mee oordingen dwalen. Hè? Dan kijken we gewoon lekker stret op en zo. Dan vind ik wel iets heel zwier. Dat valt wel tegen. Ik vind het wel leuk om te doen. Maar ik zou het mooi vinden dat ik echt slag. Dat ik gewoon echt 300 uren pakken. Ik zal even zien, we hebben ook binnen. Dat doen we annuleren nu dan. Even zien, we hebben nu inmiddels op volle uren. Ik zal even zien, we gaan ongeveer 111 insprutsen. Nou, dat is mooi. Ik heb nog even zien. Of we nog iets verder. Nou, 1208 uren, dat is hartstikke leuk. Meesken. Ga er gewoon voor, inspreken voor de RL. Sprek in, ga erheen, door in best. Sprek in, ga ervoor. Nou. En wat mag ik dan nog verder zeggen? Pak een microfoon erbij. Of nee, het kan trouwens op alles. Hè. Het kan ik op je telefoon. Pak gewoon je telefoon, ga gewoon inspreken. En dan is de man. Toch? Ja, toch? Ja, maar wanneer een boetentje? Wanneer een boetentje? Wat je? Even snel, is de boete nog wat verhogen? Het wordt donker raakt het idee, of niet? De zin is voor jou. Het wordt donker boeten. Maar even, wat je? Let maar even op die camera. Ofwel, dat iedereen
dit is alsjeblieft maar even proberen. Zie je? Oh, daar maar je toe. Naast de daar maar je toe. Wat heel mooi, hè? Prachtig, hè? Ja, geniet dan, hè? Ja, mooi. Is toch gewoon is toch een soort van goed scheepsteen. Nog een busje. Ja, er zijn meer busjes hier. Heb je weer nog meer busjes? Ja, jongens, zit je vol met busjes, man. Hoe kost ik een busje? Nee. Ja, dan zit ik aan een busje. Verrek, het ben nooit busjes. Oh, jongens, de busjes hier, jongen. De busjes had won. De busjes had won, meisje. Net best. Oh, jongens, heb ik wel validaire fragmenten. Dat had Laura die, denk ik. Super, Laura, bedankt. Dat is ook nedig, hè? Dus ik zit heel wat nou op het inspreken te hameren. Ik zou jongen met de validariën. Is dat goede grammatica? Ik zou jongen met de validariën. Ik vind het wel een mooie uitvraag. Dus ja, ik keur het goed. Nee, ja, ik zit heel te hameren natuurlijk op het inspreken. Maar uiteindelijk is het valideren denk ik heel wichtig. Maar ik denk van, als je die stem maar haat, dan kun je wel in een woord Laura, hè, die kun je dan wel in het werk zetten om te valideren. Maar zo, die stem maar er is wel wijzen. Dus nee, dat is flauw, maar zo is het dan. Nou, maar we dan maar erbij hoe aan Jort? Ja? Ja, doe maar net. Nou, fijne jongen nog. Ontjen. Het is ook wat sneu voor die Jort.